vlechtelingen. Op een mooie morgen, de zin... Hé? Hé, wat luidt daar nou op het strooien? Het lijkt wel een bootje, maar ongespeelde moesjes. Is dat? Mimi, ik ben zo koud. Mimi. En een oerkalette? Ja, maar wat leidt je nou van jut hout? Dat is Omke Willem. Hij klauwt hem eens onder de pet. Je kon wel wat ongespeeld wezen uit het boeterste boeteland. Nou, gelukkig geen slimme ongemakken. Ze binnen nou verder het land op gaan, zat te zien. En hier haar een bootje achterlitten. Nou, eens even zien wat ze bedallen binnen. Want die matten vanzelfs wel helpen. En dat is weer. De moesjes uit het bootje binnen koud. En wierd. En haven zelfs honger. En de eerste die te zien komen, binnen... Nou ja, ga. Eenmaal het beerboeloe, wat stammerend. Sipke, waar ben dit eens? Ik ben die heid van die familie. En we hebben honger en koud. Wij lange reis op water maken. Een gevaarlijke reis. Vervlechten binnen wij. Zei een van harren. Ze moeten helpen bij Boelo. Warme kleren en eten en zo. Wit Sipke dan? Ja, maar hoe dan? Ja, nou ja, misschien kan Wieke ons wel helpen. Oh ja, dat is een goed idee, Sipke. Dat? Sipke en Beerboeloe rennen naar Wieke om te vregen wat ze dwaan hadden voor de vlechtelingen. Ja. Vlechtelingen? Binnen dat Beerboeloe? Die hebben heel lang op dat bootje zitten? Ja, Wieke, dat weet ik. Maar wat moeten wij doen? Nou, ze hebben honger zelfs. En geen hoes, denkt Wieke Loet op. Nou, ze moeten een plekje om te sliepen en zo. Zei Sipke. Wieke weet rieën. Ik weet wel wat. Ik heb een mooie tent op zolder. Krijg wat. Wacht, ik zal hem ophalen. En ik heb ook nog wel wat kort oren. Waterskorten. En wat om eten te maken. Wieke is nou helemaal op tuin. Oh ja, dat is een goed idee, Wieke. Ik zal je helpen. Roept Sipke blied. En dat zal even. Zucht maar eens hoe dat eruit zucht. Nou hebben we een mooi droog pluk. Wij hebben het om te sliepen en te eten. Mooi. Zeg, mami, ik heb plakjes aan. Daar kan ik mooi mee bouwen. En Sa had haast elke keer een sliepersplakje voor de nacht. Nou, mooi maar zien hoe dit verder gaat. Ja. En voor rust lekker sliepen.
Vondst u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.